oorlog in Oekraïne op dit moment met u als burger? Ja, dat doet bij mij natuurlijk heel veel. Omdat ik deze week voor de tweede keer oma ben geworden. En dan denk je natuurlijk wel van, ja, in wat voor wereld gaat die kleine meid, gaat ze opgroeien? Maar ja, we moeten natuurlijk wel een beetje vertrouwen hebben in de toekomst. En dat heb ik ook hoor, dat heb ik ook. Nou, niet zo heel veel, want ik heb vakantie. En het enige wat ik volg is een beetje het nieuws. En dat is het enige wat ik kan doen. Ik voel me toch een beetje ongerust. En verdrietig voor de mensen daar. Ja, het doet wel wat. Nou, als ik die beelden zie en dat je denkt, ja, alles wat je achter moet laten. Wat je ook ziet dat de mannen alleen naar het front gaan en de vrouwen dan verder gaan met hun kinderen. Denk ik, ja, het is niet niks. We maken ons zorgen. Depressief wordt. Hij is zelfs een beetje depressief daarvan. Ja? Ja. Slecht slapen ook wel. Veel kijken naar de tv. Moeten we eigenlijk niet doen, René. En bent u zelf bang voor de oorlog in Oekraïne? Nee. Ik denk niet dat deze kant op komt. Het idee dat Rusland zo geïsoleerd wordt, dat ze gewoon geen kans hebben. Ik denk dat de Europese Unie en Amerika en dergelijke zover die sancties opleggen dat ze er niet mee wegkomen. Ik ben er wel bang voor, maar ja, of het echt zover zou komen, nee. Ik denk het niet. Nou, ik hoop het niet. Ja, dat is wat anders. Ja, dat is natuurlijk ook een beetje de hoop van je gedachten natuurlijk. Maar ik denk niet dat het gaat komen, want de hele wereld is nu tegen Poetin zelfs, de Russen zelf. Ik vind het wel raar dat wij geven dan wel, zeg maar, hier heb je dan onze wapens. Ja, maar onze militairen die komen dan zeg maar niet. Dat vind ik dan wel een beetje dubbel. En bent u zelf bang voor de oorlog? Of het hier komt? Ja. Nee, dat geloof ik niet. Maar het is niet te ver van mijn bedshow, dat niet. Ja, bang niet, maar wel, je maakt je wel ongerust. En ik weet nog, een paar jaar geleden is mijn man overleden en die zat in een rolstoel. En weet je, als er dan wel eens verhalen waren over de hele wereld, over de oorlog. Zeg ik, joh, ik zeg, als het hier begint, dan pak ik de rolstoel, zet ik jou erin en dan ga ik naar buiten. En dan zeg ik, kom maar op, maak ons allebei maar dood. Wat vindt u dat wij als Nederland moeten doen? Kunnen wij iets doen, denk ik? Ja, ik vind van wel. Ik vind wel dat wij wat kunnen doen. En je ziet nu natuurlijk ook heel veel dat heel veel mensen gewoon persoonlijke initiatieven nemen. Ja. En ik heb toevallig ook een redelijk grote kamer over waar ik nu woon. En als het zover mocht komen, dan staat mijn deur ook open voor... het zijn natuurlijk hoofdzakelijk vrouwen en kinderen die naar Nederland dan vluchten. En dan staat mijn deur staat wagenwijd open. Nou, we hebben niet zoveel qua defensie. Ja, een paar stofzuigers en that's it. Nou, we doen natuurlijk al dingen. Vluchtelingen opvangen. En de vluchtelingen opvangen. En wij zijn al een kamertje aan het leegmaken. Als het nodig is, kan dat bij ons. In ieder geval vind ik dat de regering best goed bezig is. Er wordt geld en goederen gestuurd. Ik vind niet dat wij onze jongens daar naartoe moeten sturen. En wat wij zelf kunnen doen, ja, dat is toch proberen geld te storten of goederen of wat dan ook, wat men vraagt, dat je dat doet.